Partner van Toes in Limburg is Intratuin. Nou, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Thuis in Limburg. U ziet het, we hebben de studio in Weert opgebroken en we hebben hem opgebouwd hier in de Intratuin in Roermond. Prachtige omgeving, mooie set en natuurlijk heel veel interessante gasten. Zometeen is er muziek van Ronnie Ruisdaal. Die kent u wellicht nog van de Shonnies van vroeger. Hij komt zingen. We hebben een gesprek met Jean Hoebe, een van de weinige juryleden die ooit in de Tour de France actief was. En we gaan het eerst praten hier met de burgemeester, de gastheer zeg maar, van ons deze komende 2 weken, Henk van Beers van Roermond. Hartelijk welkom. Dankjewel. We zitten hier in een tuincentrum. Heeft u een beetje groene vingers of niet? Ja, eigenlijk toch wel. Ja, laat ik heel eerlijk zijn. Dankzij dit soort bedrijven kan ik het vrij aardig voor elkaar krijgen. Dus u staat deze zomer, als u vakantie heeft, ook in de tuin te schoffelen? Of, Niet alleen in de zomer, maar met name in de lente en de herfst, zodat in de zomer ik daarvan 100% kan genieten. Ja, en u heeft een mooie tuin met heel veel verschillende bloemen? Ik heb een redelijk behoorlijke tuin en mijn vrouw is daar heel erg actief in. Dus bij deze hartelijk dank daarvoor. Ja, is goed. We gaan niet zozeer over tuinieren hebben vandaag, maar we gaan het hebben over u. Want u neemt eigenlijk binnenkort afscheid van Roermond. Althans, u had eigenlijk al afscheid moeten nemen, bent nu officieel waarnemer. Ja. Zijn het de laatste weken of duurt dat nog eventjes? Nou, zoals ik er zelf tegenaan kijk en de gouverneur speelt erin een hele belangrijke rol, ziet het er toch naar uit dat ik waarschijnlijk de herfst wel zal afronden. Ja? En dan ergens november, december? Ja, ik verwacht in ieder geval eind november, ja. Nou, dus heeft Sinterklaas nog, die mag je nog binnenhalen dan? Nou, sterker, landelijk Sinterklaas komt aan in Roermond en ik hoop daar echt van de partij te kunnen zijn, ja. Ja, dat is natuurlijk een mooi einde dan van 10 jaar Roermond, want u zit er toch al 10 jaar? Ik zit er bij elkaar bijna 10 jaar. November 2002 geloof ik, toen bent u begonnen? Ik ben eind 2002 de eerste keer gestart en officieel pas 2003 in het begin. Ja. Hoe kijkt u terug op die 10 jaar hier in Roermond? Ik kwam vanuit Brabant naar Midden-Limburg toe. Was dat een grote overgang? Nou, ik dacht eerlijk gezegd toen ik uit Brabant kwam dat ik hier missionering zou bedrijven. Maar laat ik gewoon heel duidelijk zijn. Het is een magnifiek aantal mooie jaren geweest. Roermond is goud waard. De bevolking van Roermond is zo mogelijk nog meer waard. En het heeft geweldig geklikt. Dus prachtige jaren. Ja, u heeft 2 termijnen dan nu gehad. Ja. Maar u vond het tijd voor het anders? Of tijd om aan te doen? Nee. Ja, ik bedoel, de tijd staat niet stil. En de leeftijd past zich aan. Dus op een gegeven moment ben je 65. En dat is toch eigenlijk de bedoeling dat je het overlaat. Laat ik zeggen, het estafettestokje geven aan iemand die jonger is. En daar ben ik dus aan toe. Ja. Als we die hele periode even terugblikken, dan kunt u ongetwijfeld een heleboel hoogtepunten noemen. Noem er eens 1 die er bovenuit steekt. Ja, het klinkt misschien heel flauw, maar eigenlijk is het een aaneenschakeling geweest van hoogtepunten. Ja, maar zo gemakkelijk komt u van me af. Nee, ik weet het. Nee, kijk, we hebben op verschillende manieren hoogtepunten bereikt. Dat zou kunnen zijn vanwege de economische toestand. Roermond heeft de afgelopen 10, 15 jaren een gouden eeuw meegemaakt. Natuurlijk het outlet, maar ook hier waar we zitten, de Huis- en Tuinboulevard, het retailpark. Kortom, als ik u zeg dat na de Efteling en na de Amsterdamse grachtengordel Roermond de meeste mensen van buiten Nederland ontvangt als haar gasten. 4,5, 5 miljoen Duitsers weten de weg hier naartoe te vinden. Tel daarbij op de aantallen Belgen, tel daarbij op de aantallen Nederlanders. Ja, dan is het geweldig het aantal mensen wat deze geweldig mooie binnenstad bezoekt. Maar tegelijkertijd ook het nuttige met het aangename verenigt. Ja, dan is dat echt een aaneenschakeling van hoogtepunten, heb ik al gezegd. Ja. Het is op zich inderdaad wel opmerkelijk, want er is overal economische crisis. Overal hoor je dat projecten niet doorgaan of worden afgeslankt. En hier is de afgelopen 10 jaar gigantisch bijgebouwd. Dus de stad is bijna verdubbeld, zou je kunnen zeggen. Eerlijk is eerlijk, we hebben natuurlijk ook een beetje geluk gehad met de aanleg van de A73, waardoor heel veel bedrijven de aantrekkelijkheid en de bereikbaarheid hebben mogen ervaren. Tegelijkertijd, en dat is ook een compliment waard aan de kiezer van Roermond, want die heeft gekozen voor een heel sterk opererend stadsbestuur. En als dat bij elkaar komt, ja, dan moet je inderdaad de wind een beetje in de rug hebben, maar dan kun je ook een heel eind komen. En wij geloven dus dat we nog steeds ons hoogtepunt niet hebben bereikt. Dus we blijven doorgaan op de ingeslagen weg. En de echte toppen, die gloren nu. Ja, je had het wel al over de A73, de tunnel. Ik kan me voorstellen dat dat een hoogtepunt is, maar ook wel een beetje, ik zie dat nu je zegt al, een beetje een pijndossier is. Nou, we hebben achteraf gezien, hebben we daar toch ook wel een aantal dieptepunten ervaren.
Het was heel complex, buitengewoon ingewikkeld. We wilden de veiligste tunnel hebben van heel de wereld, om het zo maar eens te zeggen. Dat kostte heel wat kruim om dat voor elkaar te krijgen. Uiteindelijk is het wel gelukt, maar nogmaals, dat is niet van een leien dakje gegaan. En daar hebben we dus helaas ook wel eens ooit naast het potje gedaan met z'n allen. En dat is tragisch geweest, maar per saldo, het eindresultaat was goed. Dus het is op dit moment ideaal, de beide tunnels. Regelmatig zijn ze open. En ik hoor heel veel complimenten, ook vanwege de A73, die als een geweldig mooie weg dwars door Noord, Midden en een stukje Zuid-Limburg koerst. Ja, dat waren de zakelijke hoogtepunten. Wat is uw persoonlijke hoogtepunt? Waarop je dat terugkijkt op 10 jaar Roermond? Ja, dat zit hem vaak in hele kleine dingen. Dat je iemand tegen het lijf loopt en die zegt, nou burgemeester, best aardig. Een echt compliment, zo heb ik het althans beschouwd, dat ik als niet-Limburger toch geaccepteerd ben geworden hier. En Brabant en Limburg hebben weliswaar veel met elkaar, maar het verschilt ook een klein beetje. En langzamerhand heb ik toch de bloedgroep Limburg als zeer waardevol ervaren. En ik zou voorlopig ook echt hier niet weg willen. Want het je blijft ook wonen in Roermond dan? In ieder geval zeker de komende jaren nog. Dus nee, ik moet zeggen dat ik hier mijn tweede vaderland heb Kijk, gevonden. dat horen we natuurlijk heel graag. Nou, sterker. Ik heb het mijn vader achteraf wel eens ooit kwalijk genomen dat hij nooit naar Limburg is verhuisd. Had hij dat maar een jaar of 40 geleden gedaan. Ja. Nou, heeft u de carnaval dan wel vanuit Brabant meegekregen of heeft u pas echt hier leren kennen? Ja, nog sterker. Niet alleen de Brabantse carnaval, maar ik ben Oeteldonker van huis uit. Dus komend uit Den Bosch. En Den Bosch heeft het mooiste carnaval ten noorden van ten noorden van Roermond wil u zeggen? Nee, Okay. nee, precies. Laat ik dat maar zeggen. Van de Maas wilde ik zeggen. Ja. Maar ik moet zeggen dat het Limburgs carnaval eigenlijk veel democratischer is. Hier doen veel meer mensen mee. En de statie voor statie, 20.000, 30.000 Roermondenaren helemaal uit hun dak gaand. Terwijl er geen onvertogen woord valt. Ja, dat is het summum van genoegen. Dat is echt kwaliteit. Ja, de nadruk gaat vaak naar Zuid-Limburg toe. Roermond is natuurlijk de grootste stad van Midden-Limburg. Vindt u dat Roermond, of in ieder geval Midden-Limburg, was vaker ondersneeuwt bij de rest van de provincie? Nou, we hebben geweldig ons best gedaan om dat te voorkomen. Maar ik ben van mening dat eigenlijk, als je het geografisch bekijkt, dat Roermond eigenlijk de hoofdstad van Limburg had moeten zijn. Ik gun Maastricht veel. Gekscherend zeg ik wel ooit. Maastricht is een beetje de voorstad van Luik, hè? Moet ik niet te hard zeggen, dus vandaar dat het even onder ons hier in uw eigen stad mag dat, hè? Precies, ja. Nee, maar niet voor niets bestaat de Limburgse vlag uit wit-blauw als bovenste kleuren. En dat zijn nou, en dat kan geen toeval zijn, de kleuren van de Roermondse vlag. U heeft de Dus one-liners wel uit dit boekje geleerd, hoor precies, ik, ja. Nee, ja. Hoe waren de laatste maanden? Want persoonlijk natuurlijk, u bent afscheidnemend, zo mag je het wel zeggen. Politiek heel veel gebeurd de afgelopen tijd. Ja. Hoe speelt dat nog mee nu, als bij je terugblik? Hectisch natuurlijk. We hebben het onderzoek gehad van Zorgdragen en Frissen. Gelukkig zijn daar geen al te vervelende dingen uitgekomen. Maar er zaten wel lessen in waaruit we lering trekken. En waar we dus echt serieus mee bezig zijn om de aanbevelingen van die commissie om die zeg maar om te zetten in daden. Het gaat over integriteit. Ja, het gaat met name over integriteit. Van de andere kant, je hebt het als politicus vaak erg moeilijk. Aan de ene kant wordt gezegd, je moet zoveel mogelijk proberen via een netwerk te opereren. Van de andere kant word je daar ook wel eens ooit op afgestraft. Nou, je moet dus eigenlijk die gulden middenweg zien te vinden. En ik denk dat in Roermond dat met het oog op de toekomst heel redelijk kan gaan lukken. Ja. Maar we nemen het rapport serieus, dat weet ook iedereen. En tegelijkertijd zeggen we, moeten we de goede dingen die we in het verleden gedaan hebben, die moeten we blijven koesteren. Ja, de mooiste bloemetjes, die groeien altijd op de afgrond. Hè? Dus ja, het is wikken en wegen. Maar het is belangrijk om het stuur recht te houden en toch door te koersen. Want dan alleen bereik je datgene wat je bevolking ook gunt. Ja, de naam Jos van Rijen is verbonden met hetgeen waar we net over praten. Hij wordt hier in de regio zo'n beetje de onderkoning van Roermond genoemd. Nou, je mag hem rustig de koning noemen. Ik heb daar niets op tegen. Ik bedoel, ja, dat vraag ik me altijd af. Als burgemeester kan ik me voorstellen dat van de ene kant geen kwaad kan. Van de andere kant ook wel zeggen van ja, wacht even, ik ben hier de man met de ketting. Kijk, ik ben niet de belangrijkste persoon. Ik heb slechts een bepaalde rol. Ik heb geprobeerd dat naar eer en geweten in te vullen. Tegelijkertijd, het is van Jos van Rijen, maar je kunt ook een Tilman Schreurs, je kunt ook een Wim Kemp noemen, een Gerard Eijf noemen. Allemaal mannetjesputters die gaan voor hun functie. En juist door die gezamenlijke kracht, en daar heeft die burgemeester wel een rol in,
Ja, want die is als eerste verantwoordelijk voor het goed samenwerken. Zeg ik, nou, wij zijn erin geslaagd de afgelopen 10 jaar... in ieder geval op een eendrachtige wijze samen te werken. En met het oog op de toekomst zeg ik gewoon... ik ben ervan overtuigd dat een aantal sterke figuren op de brug van het schip... wat Roermond heet, is prachtig. Maar ik hoop dat mijn opvolger ook bij machte is... om als een echt kapitein toch sturing te geven aan die eendrachtige samenwerking. En ik heb er vertrouwen in dat dat lukt. Wanneer wordt uw opvolger bekend, denkt u? Ik schat dat laat ik eens even kijken, september, oktober een feit is. Ik weet dat de gouverneur heel driftig daarmee bezig is. De vertrouwenscommissie is geïnstalleerd. De profielschets is rond. De sollicitatieprocedure is helaas misschien voor enkele kijkers afgelopen. Dus ja, aan alles is voldaan. En ik denk echt dat dat goed gaat lukken. Ja. U kunt nu in ieder geval met een gerust hart op vakantie gaan? Nee, zolang als ik waarnemer ben, blijf ik op mijn post, zoals dat Nee, dat snap ik, maar ik bedoel, eerst vakantie. Ja, daarna ga ik inderdaad op mijn gemak. Er zijn genoeg gelegenheden om toch hier in Roermond te blijven. Want met deze sportzomer, ja, dat is natuurlijk geweldig, hè. Ik bedoel, de ellende van het Nederlands elftal zijn we vergeten. Daar praten we niet meer over. De Tour is geweldig aan het worden. Olympische Spelen belooft ook weer iets prachtigs te worden. Nou, kun je je voorstellen, prachtig weer, schitterende groene tuin, glaasje erbij... TV aan en wie doet je wat? Prachtig, dat is vakantie. En als u in de tuin zit met de radio aan, heeft u wel eens Johnny's opstaan? Ik wissel regelmatig. Ik luister soms naar landelijke zenders. Altijd luister ik naar lokale zenders, regionale zenders. Kortom, voor elk wat wils. Mijn hobby is dan qua muziek, welk type muziek moet u dan inschalen? Het maakt mij niks uit. Ik hou van alle muziek. Ik hou van Gregoriaans tot en met smartlappen toe. Waarbij ik wel moet zeggen dat ik buitengewoon geniet ook van de Limburgse muziek. Omdat ik als kind zijnde daar wel van heb mogen genieten. Van toen ik nog een jongske was en dat soort zaken. Prachtig. En de mijnliederen en noem maar op wat. Elke muziek heeft kwaliteit in zich. We gaan het nu hebben over de Smartlap. Want we hebben de gast hier. U kent hem waarschijnlijk nog wel van de Johnny's van vroeger. Tegenwoordig is pa Johnny alleen op pad. Hij noemt zich Ronnie Ruisdael. En hij zingt voor u natuurlijk zijn bekendste hit misschien wel. Dans je de hele nacht met mij. Oké, we gaan aanbellen. Ja, en dan gaan we met z'n allen in de Polonaise. La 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 la. Ja la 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 la. Dans je de hele nacht met mij in de Polonaise. Hier bij de Intratuin. Heb je het ooit meegemaakt? La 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 la. La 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 la. Ja la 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 la. En dans je de hele nacht met mij, want de muziek brengt de liefde dichterbij. Met jou te dansen vind ik een zaligheid. Ik heb maling aan de tijd. En daarom dans ik toch de hele nacht met mij. Als dit een droom is, dan droom ik jou erbij. En voor de zon komt, heb jij al lang gezegd. Die droom van jou is niet zo slecht. Ja, die droom van jou en mij is la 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 la. Kom maar hoor, er is nog altijd een plekje vrij. La la la. Ja, goed. La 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Ja,
Ja, dat was Ronnie Ruisdaal, vroeger bekend van de Johnny's met Dansje de hele nacht met mij. En hier op de bank praten we verder over de Tour de France, want die is natuurlijk in volle gang. Limburg heeft 3 pijlers, 3 troeven. Roy Curvers is er één van. Dan hebben we Rob Ruijk uit Valkenburg natuurlijk. En uit Blitterswijk, gemeente Horst aan de Maas, is dat Wout Poels. En we hebben de Wout Poels fanclub hier vandaag te gast. Geef ze een groot applaus, dames en heren. Dit is allemaal een gedeelte van de fanclub, moet ik zeggen. René Poels, oom van en voorzitter van de fanclub ook, hè? Nou, ik ben secretaris van de fanclub, maar inderdaad oom van Wout. En dat zijn allemaal neefjes en nichtjes van Wout die Wout door Diggenden stimuleren en motiveren en aanmoedigen. Maar dit is maar een heel klein gedeelte van de fanclub. Ja, hoeveel mensen hebben jullie in totaal? We hebben 300 fans, betalende fans, die Wout dag en nacht volgen. En die hebben allemaal zo'n t-shirt en zo'n sticker natuurlijk? Allemaal t-shirts, stickers, vlaggen, nou ja, noem het maar op. Hè. En waarom heeft secretaris er niet aan dan, de t-shirt? Nou, ik denk hier in die zomertuin laat ik me eens een keertje op zijn zomers kleden. Ja, ook geen gele trui, maar de rode trui dat is van de lantaarndrager. Dat moet u niet hebben, hè? Nee, maar wij zijn bescheiden. We beginnen achteraan en we eindigen bovenaan. Ja, bescheidenheid, dat is ook een beetje Wout ten voeten uit. Want hij is feitelijk misschien wel de beste Limburger die er in koers zit. Moet er straks in de bergen natuurlijk gaan doen. Maar hij is altijd heel timide en wacht zijn kans een beetje af. Hè? Ja, je moet niet te hard schreeuwen. Je moet niet voor de fanfare oplopen. Wout is een jongen die heeft talent. En zijn jeugdtrainer, Cor Vrienst, heeft gezegd van... Wout, doe het rustig aan. Opbouwen. Hij is 24 jaar. Als hij 28 jaar is en dan de Tour de France wint, is dat fantastisch? Ja, het zou jammer zijn als hij nu zou winnen. Nee, laten we wel heel langzaam opbouwen, spanning opbouwen, heel goed. Ja, hij is vorig jaar heeft hij zijn eerste Tour de France meegemaakt. Helaas veel te kort. Ja. Hij moest opgeven vanwege ziekte ook. Nu zit hij er goed in, maar we hebben nog wat weinig van voren gezien. Nee, hij doet het uitstekend. Het vorig jaar was hij nog jong en graag aanvallen. Aanvallen is niet altijd de beste tactiek. Je moet gewoon afwachten. Hè. Wout is een klassementsrenner. Hij staat nu al de hele week op de 20e plaats in het algemeen klassement. En hij gaat langzaam maar zeker naar voren toe. Hij komt, als het een beetje wil, bij de eerste 15 terecht. Ja, want hij moet het hebben van de bergen dadelijk. En ik hoor en lees overal dat hij zegt van... ik zoek ergens dadelijk een etappe uit en dan ga ik vlammen. Ja, dat heeft hij ongetwijfeld gedaan samen met zijn ploegleider, met zijn ploegbegeleiding. Morgen is al een hele belangrijke dag. Volgende week komen nog een paar hele mooie etappes. Bergop is hij echt een klimgeit. Het is ongelooflijk wat hij dan voor energie eruit pompt uit dat hele smalle lijf van hem. Het is een heel smal manneke eigenlijk. Ja. Want hij heeft het dit jaar best goed gedaan. Luxemburg met name, daar versloeg hij onder andere ook Frank Slek, om maar eens even iemand te noemen. Ja. Won daar de koninginnenrit. Dus dan wordt de druk weer wat verhoogd natuurlijk. Ja, maar hij kan er heel goed mee omgaan. Hij laat zich niet gek maken en dat is heel verstandig. En de fans laten zich ook niet gek maken. Als Wout een keertje een minder goede dag heeft, even goede vrienden, de volgende dag geven we nieuwe kansen. Ja, de fanclub is in kleine getalen hier, in grote getalen zitten ze al in Frankrijk. Hè? Want jullie gaan hem natuurlijk bezoeken ook. Ja, nou, op verschillende plekken. Er zijn nu mensen met een vliegtuig, met auto en met bromfietsen naar Frankrijk toe. Ja, met oude bromfietsjes. Naar Frankrijk toe. Overal staan ze langs de weg. Je zult overal de gele shirts de komende dagen op televisie kunnen zien. En we gaan natuurlijk naar Parijs vanuit Blitterswijk met 1 of 3 bussen. Dat zien we wel. Ja. Nou is dat een hele operatie. Ik ben zelf een paar keer bij de Tour de France geweest om dat te coördineren en de renners goed na te reizen. Volgens mij gaat er ook een maand of 2, 3 werk in zitten. Ja, nou die fanclub kost wat werk. Maar ja, we hebben een hele goede voorzitter. Oud-burgemeester Jos Waals van Venray. Een broer van Wout, Norbert, is onze penningmeester. We hebben mensen uit Blitterswijk die goed in de organisatie zijn, die in het bestuur zitten, vrienden van Wout. We hebben een hele degelijke fanclub. En dat, dus veel mensen die veel taken allemaal doen en het allemaal goed coördineren. Ja. En het is, denk dan aan supporters voor wielrenners. Dat zijn hele gemoedelijke, rustige supporters. Dat is heel anders dan supporters van de voetbalclub. Ja, beschrijf eens even de Wout Poels fanclub of het gevoel van de Wout Poels fanclub. Is een gevoel van trotsheid. Jongen uit je eigen streek, van ons familie nog wel, maar goed, uit de eigen streek. Iedereen vindt het fantastisch. Het Nederlands elftal heeft gefaald. En nu zie je de jongen uit Blitterswijk. En ook Roy Curvers en Rob Ruijk natuurlijk, onze andere Limburgers. Maar je ziet ze nu floreren in die Tour de France. We hebben weer iets om van te genieten. Sport van het hoogste niveau, wereldniveau. Ja. En dat is de jongens van onze familie, van onze buurt doen mee. Dat is toch fantastisch? Hebben jullie veel contact ook met hem? En hoe gaat dat dan? Nou, via Twitter, via SMM. Hij reageert regelmatig. Ja, je moet hem natuurlijk niet de hele nacht gaan bellen. Hij is rust nodig. Niet de sms'en maar een keer aannemen. Nee, dat gaat ook niet. Maar hij twittert op de website. Iedereen kan op de website www.woutpoels.nl hem volgen. Kun je mensen volgen die hem volgen. Dus hij is heel open ook naar de journalisten toe. Hij praat met iedereen, of het nu de NOS is of RTL, dat maakt niet uit. Wout staat altijd open voor reactie. Dat is heel positief. Ja, hij is heel rustig, heel bescheiden. Maar ik neem de gaten dat als hij die Tour mag rijden, dat hij toch van binnen vol zit van enthousiasme.
Ongetwijfeld. Ja, het is een droom. Hè. Wout heeft altijd gezegd, ik wil profwielrenner worden. En dat werd hij bij Van Kanselij. En die hebben hem de kans gegeven. En nu staat hij in het middelpunt van de belangstelling in die Tour de France. Het grootste sportevenement. Nou, wat zeg je erover tegen jullie, zijn fans, zijn familie? Heel bescheiden, heel bescheiden. Hij is alleen trots dat hij het mag doen. Hij is er echt heel... hij weet wat hij kan. Maar hij gaat er niet mee smijten en gooien met die ideeën. Hij vindt het prima. Nu natuurlijk, gaat u zelf kijken, dat is natuurlijk de belangrijkste vraag nu nog. Was wel de bedoeling, ja. En we weten niet precies waar, maar in elk geval gaan we naar de finale in Parijs. En we zijn natuurlijk bij de aftrap geweest in Luik met 500.000 mensen. Fantastisch. Als je daar, eigenlijk gekke werk. Je bent de hele dag onderweg, bloedheet, 500.000 mensen en dan zie je hem 7 minuten fietsen. Het is een aparte wereld. Maar dat is heel mooi. Ja. U krijgt aanvragen voor de fanclub, begreep ik, vanuit heel Europa eigenlijk. Ja, dat is onvoorstelbaar. Uit Spanje, uit Italië. Vorige week kregen we er eentje uit Rusland, uit Frankrijk. Mensen die lid willen worden van de fanclub. En wat schrijven die dan? Van, goh, ik heb hem een keer gezien of ik heb op televisie gezien. Krijgen een heel leuk briefje terug van ons. Welkom bij de club, maar... Nee, maar ik bedoel, wat schrijft zo iemand uit Rusland dan? Want die zal Wout Poels toch niet dagelijks op televisie zien, denk ik. Nee, maar ze volgen hem via de kranten daar in Spanje en Italië. En zelfs in Rusland dus. Dan krijg je wacht, wij willen lid worden van de fanclub. Wat moeten we doen? Ja, €10 overmaken. En dan ben je lid van de fanclub. En dan maak je allerlei voordelen daarmee. We hebben tijdens de WK bijvoorbeeld in Valkenburg... zijn we een groot Wout Poels centrum aan het bouwen... rond de Van Tienhovenmolen in Bemelen. Fantastisch. Alleen de fans en onze sponsoren kunnen daar terecht. Hoe moet je dat voorstellen? Een grote tent met alleen maar Wout Poels fans? Alleen maar Wout Poels. Het is een besloten club. Met eten en drinken de hele dag. Grote televisieschermen. Wieleranalisten erbij. Presentators erbij. Nou ja, dat was gewoon één groot feest op die Van Tienhovenmolen. Ja. Dat is natuurlijk Hosanna. Dat is natuurlijk super. Misschien wat jammer is dat hij niet is opgenomen in de ploeg voor de Olympische Spelen straks. Want... Ja... Op zich is dat niet zo'n ramp. Wout heeft van tevoren al gezegd van leuk Olympische Spelen, maar dat is niet mijn doel. Het WK is belangrijk. Ja, WK is belangrijk en de Tour de France is belangrijker. Kijk, een etappe winnen van de Tour vindt hij belangrijker nog, denk ik, dan meedoen aan de Olympische Spelen. Want ja, dat is een eendagwedstrijd. Hè? Dat is iets moeilijker. Ja. Nou is natuurlijk de waan van de dag. Hè? Het kan vandaag super zijn met hem. En morgen kan hij doodziek op zijn fiets zitten. En overmorgen kan hij misschien weer thuis zijn. Hoe gaan jullie daar als fanclub mee om? Want je wil hem achterna reizen. Maar je hebt nooit de zekerheid of hij er inderdaad de volgende dag nog is. Nee. Nou, dat is het mooie van de fanclub. Hè? Vorig jaar reden we naar de Pyreneeën met een aantal mensen met auto's, met caravans. En halverwege kregen we te horen dat Wout ziek en naar huis ging. Ja, wat doe je dan? Omdraaien? Nee, we doorrijden naar de Pyreneeën. We hebben langs de weg gestaan met de spandoeken van Wout Poels. En we hebben de collega's van Kanselij en van de Rabobank aangemoedigd. En Wout zat thuis te kijken hoe jullie op de berg stonden met... Nou, ik weet dat Wout toen een week niet gekeken heeft. Maar goed, wij hebben het wel gedaan. En kijk, dat is het mooie van die wielerliefhebbers. Wij moedigen ook andere renners aan. Het is niet tegen elkaar. We zijn niet tegen de Rabobank ploeg of tegen de andere ploeg. Integendeel, natuurlijk. Onze jongens, dat zijn de beste op dit moment, dat is logisch. Maar die anderen krijgen van ons ook wel een steuntje. Ja. En een duwtje in de rug als het nodig is. Nou hadden we het net over de vele bijzondere fans. Wij zien hier de kinderen zitten natuurlijk met het spandoek. De jongste fans. De jongste fans zitten daar, maar we hebben ook nog wat oudere fans. Ja. Misschien is het handig als we even proberen de camera die kant op te krijgen. Want hier aan het tafeltje vooraan, daar zitten ook familieleden. En ook de oudste fan zie ik. De oudste fan, oma Dora Driessen uit Horst aan de Maas, 88 jaar. En die was voor het eerste... fan vorig jaar en dit jaar weer. Dus het is de oma van Wout hebben we het dan over? Nee, niet de oma van Wout, maar de oma van neefjes en nichtjes van Wout. Oké. Maar ik denk wel een van de trouwste fans. En dan gaan we er graag eens even wat vragen. Kan dat? Er ligt de microfoon eens goed bij jullie op tafel. Oh. Daarvoor. Hoe groot bent u fan van Wout? Hoe groot? Zo groot? 1,60 meter. 1,60 meter. Dat is groot genoeg, of niet? Groter kan niet. En u volgt ook elke dag op televisie en in de krant de uitslagen? Tuurlijk. Ik kijk eerst naar de stand van Wout en dan naar de dode. Dan naar de rest van de krant. En u bent trots op hem, hè? Ja. En stuurt u ook sms'jes dan, of gaat dat wat te ver? Nee, dat kan ik niet. Hij stuurt ze wel naar uw familie, denk ik. Mag ik jullie een hele fijne tijd wensen. Natuurlijk ook voor de mensen die straks naar de Tour gaan. We gaan hem aanmoedigen. We gaan deze sticker ook zeer zeker hier opplakken in het tuincentrum. Dus iedereen die straks binnenkomt, die wordt nog even erop gewezen dat Wout in de race is. Mooi. Tot slot, een kleine voorspelling. Hij gaat bij de eerste 15, als hij weer en weer diende natuurlijk, bij de eerste 15 gaat hij eindigen. De eerste 15, en pakt hij nog ergens een ritwinst?
Ja, ik hoop het. Wij denken van wel, maar hij moet het wel waarmaken. En wij gaan geen druk op hem uitoefenen. Als je een goede dag heeft, dan kunnen we nog leuke dingen van Wout Poels zien. En ik hoop dat heel veel mensen van hem en met hem gaan genieten. Daar houden we aan. We wensen Wout natuurlijk ook vanaf deze plaats heel veel succes. En zometeen, na de reclame, dan praten we verder over wielrennen. Dat doen we met Jean Hoebe uit Geleen. En hij is een van de weinige mensen die ooit is doorgedrongen tot de functie van jurylid. Onder andere ook in de Tour de France. En daar willen we natuurlijk alles van weten. Dat zometeen, na de reclame. Dus graag tot zometeen. Partner van Toes in Limburg is Intratuin.